Welkom bij het programma Gewest Friesland, waarin wij reportages zien uit het programma Van Gewest tot Gewest. Dat is iets van de nationale televisie. Hier. Meestal maken het toch Johan van der Zeeman, die maken de Friese reportage en die laten wij zien. En we laten nou geen reportage zien, maar dat is een hele grauwelige, want die wordt het langer dan 22 minuten, Johan. Salut au monde. Ja, ik dacht letterlijk zo'n mensen in oren steken van dit land. Dit wel aardig vinden, want het weer alleer kunst uit Friesland en op Friesland richten en dat ja. Ja, maar dit weer het culturele haatstad-verhaal uit 1994. Ja. Salut au monde. Ja. Wij willen de wereld zien wat wij al hier kennen door en door. Wij konden een heel soort bleken. En het middelpunt van Friesland was vastgesteld. Vlakbij Jorwert hoor. Jorwert, dat wist ik net. Iets Willemsveld komt vanzelf voor. En vooral, dan weet ik dat hij me helemaal essentieel had, het verhaal van Abe. Het jongetje 4 jongeren, het Fries Festival Salut au monde. Kun je het niet ontvangen? Luid en duidelijk. Nou, jouw eerste richting maar even. Plaats nou nog 20 centimeter van mij af, Pieter. Nog 20 centimeter. In dezelfde richting werd nou in steeds. Nee. Is dit het middelpunt? Dit is het geografisch middelpunt van Friesland. Dat is nou de stilsteen. Mooi. Dan moet ik nou even een performance doen. Je weet wat het is, de performance. Het is iets uit de 60er jaren. Het heeft iets met leeftijd te maken, absoluut. En dat zal nou barren. Dan tel ik tot zon. En op de zon tel draag ik mijn gedicht voor. Pak mijn koers aan. Pak mijn koers aan. En feel die energie. Feel die energie. Oké, daar komt er. 1, 6, bieten. Zon, bieten. En nou het gedicht, en nou het gedicht. Freeze! Salut au monde. Een groet aan de vraat vanuit het middelpunt van Friesland. Een middelpunt wat zo vertreffelijk beeld houdt van wat Friesland feitelijk is. Vruchtbare en rijke groen. De sfeer van het landschap, de Lietse dwarpen. Salut au monde is de naam van de tentoonstelling die in het kader van het Fries Festival in het vernieuwde Fries Museum te zien is. De naam Salut au monde is ontleend aan het lange gedicht van Walt Whitman dat Tjebbe Hettinga in het Fries vertaalde en op de openingsavond van het festival voordroeg. Wat jost, Walt Whitman, waar binnen ja die tijd de groetenis toch en die 10 jaar na de oren, tijd de groetenis toch. Ik zie een grote wonder door de rond te raaien. Ik zie verlietse pleetsen, borstkippen, puntvan, sjerkhaven, feestnissen, fabrieken, paleizen, klinten, hutten van barbaren, tinten van nomaden op de boetekant. Ik zie het pad in het skaap, aan de ene kant, het sliepen. En het zinnige pad... Ik was al een tijdje in het werk van Whitman verdiept en ik kwam dat prachtige gedicht Salut au monde tegen, waarin schitterend naar de wereld gekeken wordt, kinderlijk, naïef, onbevangen. En ik heb toen voorgesteld om met dit gedicht in zee te gaan, om het als encyclopedie te gaan gebruiken. En ja, er waren kunstenaars voor te vinden. Het is een heel breed thema wat Whitman daar bezingt in dat werk. Een blik op de wereld, naar de wereld luisteren, naar de wereld kijken. En daar zijn toch wel veel kunstenaars voor te vinden, voor deze mentaliteit. Op de tentoonstelling staat het Fries landschap centraal, zoals het is geschilderd door Friese kunstenaars en nu, voor het Fries Festival, door speciaal uitgenodigde buitenlandse schilders, zoals de Ier Stephen McKenna, die in Gaasterland terechtkwam. De Canadese Wanda Koop dwingt de kijker met een oranje stopteken aandacht aan het Friese landschap te besteden. I stayed in a farmhouse, and spring was coming. It was May, and I would look out the window, and all I could see was green. Green, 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 green from every window. And
it looks like an ideal kind of landscape, but the canal or the river is so straight. And then it moves a bit to the windmills, the windmills, and then to a kind of industrial view, and then to the Afsluitdijk, where the water becomes the land and the land becomes the canal. Wij zijn hier op de tentoonstelling waarbij dus Friese kunstenaars zien laten hoe ze dat Friese landschap te uitdrukking brengen kennen. En tegelijk zag je dat buitenlandse schilders daar op hun wijze op reageren. En dat is nieuwsgierig, dat is een iepe vorm van jezelf inbrengen. En natuurlijk is die vraag groot, maar je verlies het, je stroepen onder als je net weet waar je zelf staan. Goedemiddag, dames en heren. Mede uit naam van het bestuur van de VV Heerenveen heten wij u allen hartelijk welkom hedenmiddag 7 mei 1950 op het gemeentelijk sportpark bij deze derde wedstrijd in de kampioenscompetitie. Een bijzonder woord van welkom. Het meest in het oog springend onderdeel van het festival is het voetbal- en theaterspektakel Abe in Heerenveen. Abe Lenstra is namelijk een man die een hele naïeve kijk op de wereld heeft. In mijn gevoel, dus naïef is dan een positief woord voor mij. Dat is een man die geconcentreerd is. Om de woorden van Freek de Jonge, want die praten samen over Abe. Een man die het heel bot aanwezig is op het moment dat er is en zijn intuïtie daarin volgt. En dat is wat Walt Whitman maar zijn poëzie ik wel. Hij beneemt alles wat er is in een intuïtieve, maar absoluut wieren, momentaan onwijzige houding. Nou, dat is Abe Lenstra. Het is met trots, met blijdschap en met het volle vertrouwen in de toekomst van ons vaderland dat wij nu kennis mogen geven van het huwelijk van onze dochter kroonprinses Juliana en haar verloofde, de heer Bernard van Lippe-Biesterveld. In een grote tent op een industrieterrein bij Leeuwarden treedt de mimegroep Suvernuver op met artiesten uit de hele wereld in Circus Whitman. En op de openingsavond in de Leeuwarder Harmonie liet Peter Sieminga zijn gedichten zien en horen. Maar het belangrijkste vers van het festival blijft dat van Whitman. Ik zul de baan van de spoorwegen van de Ieren. Ik zul ze in Groot-Brittannië, ik zul ze in Europa, ik zul ze in Azië en in Afrika. Ik zul de elektrische telegrafen van de Ieren. Ik zul de gloeistromen van het nijs van de oorlogen. Deren, verliezen, winsten, de passies van mijn ras. Ik zul de strieten van rivieren van de Ieren. Ik zul de Amazone en de Paraguay, de fjouwe grote rivier van China, de Amoor, de Gele rivier, de Yangtze en de Peer. In Media Mundi brengen kunstenaars, ieder met een eigen medium, een groet aan de wereld.
Die groot aan de Vraat, dat gaat dus van Lieds naar Grut. Dus van een band die zijn naam was groot van iets Willemsma, Akrum, geboren Akrum, Utingeredeel, Friesland, Nederland, Europa, de Vraat, het heelal. Zo kan je als band dat benaderen. Willemsma wil aardappelen aan Europese schaatsers schenken. Ik wil dan een paar redens, gestileerde redens of reetiges. Die wil ik in de vorm van jerappels ergens graag hebben. Nou, dan ben we naar kooi gegaan en dan hebben we vregen om onze kooi, als wij wat wankoen eventueel maar die jerappel van hun. Het is hier een kunstwerk en met jerappels. Nou, zei ik het dan wel. Ik vond eerst zelf het verhaal, want ik snapte er toen nog helemaal niks van. Ik dacht, jerappels en kunst. Maar ja, toen hij dat vertelde. En het Iertse en het emotionele van de redens en het Iertse van de rappels. En dan kan hij dat zo mooi vertellen. Nou, toen weer ik helemaal om. Toen dacht ik, ja, dat moet wijzen. Altijd kleer. Ze krijgen dus die rappels en die worden verpakt in een trui. Dus er komt een plastic kloot omheen en daar doen we een trui omheen. En zo wordt die brood erheen gestuurd. Dus ze hebben dan, en op die trui dus die daar heb je een model van, maar even zien. Dan moet dat er even wat. Ja. Dat hier is hier, even zien hier. Ja. Dus ik heb hier de ontwerpen, de liedse ontwerpers. Draai maar even. Ja, zie je, dus, dit is de achterkant, dit is de voorkant. Op de voorkant staat dus Salut au monde, de Frieslander. Dus dat is dan de jerappel die ze krijgen. Ja. En op de achterkant zit dan Fries Festival 95, maar mijn naam eronder. Nou, en dan is de bedoeling dat ze die jerappels, ze kunnen ze opeten, maar ze kunnen ze weer zetten. En zet! Abu! Abu! Ja? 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 Abu! Abu Lenstra! Abel Enstra. Ah, si! Ah, si? Si! Ja. Io porto nome Salvatore Malatesta, io so presidente de Fiorentina. Wij waren vroeger dus top amateurs, helemaal amateurs, er gebeurde verder niks mee. En nu verdien je veel geld ermee. En dat had ik ook wel meemaken wild, jawel. Je hebt wel aanbiedingen gehad? Ja, ik heb dus wel aanbiedingen gehad, maar daar ben ik dus niet op ingegaan. Dat is een verhaal allemaal nou, dat is te lang om dat overal op uit te wijden. Ja, blanco checks en... Ja, ja, dat mocht ik zelf invullen. Blanco check? Blanco check! Daar moet ik eerst met mijn vrienden en mijn vrouw over praten. Scusa. Daar moet ik eerst met mijn vrouw en mijn vrienden over praten. Scusa. Daar moet ik eerst met mijn vrienden en mijn vrouw over praten. Ah, sì! Sì! Ha capito! Arrivederci, domani mattina! Ja. Sì. Het beste! Zie man en vrouw doen op. Zie de serene broodskip van filosofen.
de opbouwendheid van mijn ras. De uitkomsten van het hoekhouden en de werperis van mijn ras. De rang en stand, kleuren, barbaasjes, beschavingen. Ik jou mij onder haar, ik meng mij zonder onderski en ik groet je alle bewenners van ieder. Jouw in voetbal staat op rest in veilig net. Nee, een scheper had sinds ik zo'n weinig. Doch die is me huilen. Wachten weer was verder reden. Juni 1951 en nu ben ik al inne. Heerenveen blauw-wit. Heerenveen blauw-wit zonder Abel Enstra. Competitiewedstrijden. Kampioenscompetitiewedstrijden. Abe, Abe. Wij vechten voor elkaar. Wij verdragen het als een ander een zwak moment heeft. En wij lopen zelf liever 1 stap sneller dan dat wij gaan lopen schimpen. Vrienden, ik spreek tegen jullie van hart tot hart. Je probeerde van hart tot hart iets kwijt te raken wat je meende dat een club als Heerenveen moest wezen. Je wou het eigenlijk ideeel gesteld. Een leerschool voor het leven maken, die voetbalclub. En dan gebeurt er iets wat denk ik heel dicht bij de ziel van Noorderlingen lijkt. Of van überhaupt van mensen die denken dat ze geen kans niet leven hebben. Of misschien echt in de werkelijkheid zelfs geen kans niet leven hebben. Namelijk, hoe realiseer je jezelf? Hoe word je jezelf dit je binnen? Nou, en daar maken we dan een hele grote spektakelvoorstelling omheen. Maar ik denk dat het basisgevoel is dat losersgevoel. Als ik de scène waar ik zelfs het meeste moeite mee aan heb, is de scène waarin hij in het Nederlands elftal op een gegeven moment zei: als Noorderling moet je 2 klassen beter wezen. Omdat gewoon Tatian, dat A, je gevoel is en B, de werkelijkheid is. Klink dan en daver het ver in het rond. Maar dat was toch nooit meer selecteerd? Nou komst toch nooit weer in het Nederlands elftal? Nee. Ik ben een Noorderling. En na een Noorderling wordt net luisteren. Een Noorderling moet altijd 2 klassen beter wezen. Wij willen graag eigenzinnig wijzen, Abel Enstra, wie het. Die zien dingen. En het denk ik dat het belangrijkste is hier in Friesland is dat hij op een gegeven moment van we kregen om dat grote Amsterdam, wat ze 4 voort is in de jaren 50, om dat te verslaan, om Ajax te verslaan. De vriendschap van 11 kerels die de knuisten ballen en die een kracht ontwikkelen die de tegenstander eenvoudigweg tegen de vlakte smijt. Wat een explosie van de geest, wat een prestatie op dit mystieke terrein, wat een bovenmenselijke inspanning. Wat helpt dan nog? Lijndekking, mandekking, stopperspelsysteem. Het zijn de mysterieuze krachten in de sport. Die Friese ploeg die verslaat het grote Ajax. En dat wie een schierig verhaal, want Ajax kent elke niet. En die wedstrijd Heerenveen-Ajax,
dat werd ik in de ramp zet. En dat is heel nieuwsgierig. Elke keer herkent in feite de strijd van een Lietse ploeg, als Heerenveen is, een onbekende ploeg in Europa, met dat grote, machtige Ajax. En elke keer denkt, eigenlijk hoop je wel dat Heerenveen wint. En de laatste keer dat Ajax in Heerenveen spelen, wie het treien. Laatst hele oude nog simmer. Dus het komt nog wel een keer goed. Ik plakje om op het raasvlakken van Skiereiland en op een heringsnetten rotsen om daar te roepen. Salut au monde! Hokker sterren werd het jocht dat de warmte inkringt, die sterren kring ik zelf zien. Alle eilanden met de vogels de wjokken uitslaan, dan slaan ik zelf de wjokken uit. Nou je hem alle jaren. In de naam van Amerika, doch ik de jocht de haan omheen, maar zie ik het teken om mij niet voor altijd in het zicht te blijven, voor alle meerskips rond naar West-Teen van de mensen. Maar ik zou graag willen dat iedereen een stukje hout zou pakken, zodat er geen enkel stukje hout meer op het strand achter blijft liggen, alsjeblieft. Er was eens een tijd dat een man die goed was in het boodschappen doen, goed was. Dit zijn mijn boodschappen. En die zal ik nu zo goed als mogelijk naar de andere paal transporteren. Moeten we nog aanmoedigen? Je kan het. Je kan het. Abe, de Jerpels van Its, Tjebbe Heddinga, Koos Dalstra. Dus hij zal dat meten wie in Jorvetheim dat precies uitmeten, of wie hij dat precies uitmeten? Dat zijn laamjetters. Oh ja. Die hebben dus, dat wil ook een idee van Koos Dalstra. Ja. Er moest precies vastgesteld worden, hier is het. Nou, Boetenjorvert. En de laamjetters staan er ook bij. Ja. Dus die had precies dat punt aan. Nou. Ja, prachtig. 4 jaar wie dus het Abe festijn in het Heerenveen-stadion. Die haak ik ook een keer Hollandals, jongen. Dat vinden mensen wel heel mooi, hè? Mm-hmm. Ja, dat telt Friesland had het door heel Dal. Ja. Charlotte Nij, een Schotse Denai. Ja. Had Peter Seersma had er een grote reportage. Ja, heel mooi. Ja. Dat Fries Festival Salut au Monde uit 1994. Je hebt zeggen een stukje programma uit van gewest tot gewest. Zo heb ik een beetje weer. Hoi.